Corona, ik hoef u het niet te vertellen, zorgt voor heel moeilijke economische tijden, ook voor een onzekere toekomst. Dus heel veel bedrijven zijn op zoek naar hoe ze het hoofd kunnen bieden aan die onzekerheid. En 3 dingen spelen dan altijd een grote rol. Innovatie, om te beginnen. Internationalisering is ook van belang en duurzaamheid is een vanzelfsprekendheid. Een aantal helden van de Limburgse economie spelen al met die 3 factoren. Wij gaan er naar op zoek. We staan hier op een bijzondere plek, hè. Tussen de bakstenen. Zo'n klassiek product dat zo oud is daar innovatie mogelijk? Wel, een zeer goede vraag. Bakstenen zijn al zo oud als de straat. In de Romeinse tijd werden ook al bakstenen gebakken. Bijna op gelijkaardige manier als nu. Maar we zijn zeer innovatief. Zo hebben we geïnvesteerd dat we al onze stenen een regenjasje aandoen. Een regenjasje? En waarom doen we dat? Wel, deze mooie grijs-zwarte steen, zonder een regenjasje gaat hij vergipsen en komt er een witte sluier op. Maar net door dat regenjasje aan te doen, kan er geen gips en geen witte sluier op de stenen komen. Dit is een van onze meest recente innovaties. In deze moeilijke economische tijden is internationalisering voor veel bedrijven belangrijk, maar dus tegelijk ook heel moeilijk. Maar niet alle bedrijven hebben daar last van, onder meer buitenmeubelfabrikant Tribo. Voor mensen die u niet zouden kennen, wat doet uw bedrijf precies? Tribo is een 3e generatie familiebedrijf. We bestaan 52 jaar. We maken luxe buitenmeubelen naar de consumenten, zeer rijke consumenten, hotels, cruises en jachten. Dat is een duidelijk segment, maar een relatief klein segment. Hoe belangrijk is die internationale markt dan? Noodzakelijk hebben wij die internationale markt gewoon op wereldschaal nodig. Ons segment is zeer klein, 500 miljoen op wereldvlak. In België heel beperkt. Dus iedereen die dat in onze sector zit, moet internationaal werken. Hoe makkelijk is dat om dat uit te bouwen? Het feit dat je niet kunt reizen maakt het moeilijk. Wij werken met partnerships die dat gebaseerd zijn op relaties, die dat gebaseerd zijn op vertrouwen. Vertrouwen krijgen via een Zoom-meeting is quasi onmogelijk. Dus een business uitbreiden naar nieuwe partners gaat niet. Verder bouwen op bestaande partnerships gaat wel. Ja, op die enkele uitzondering na wachten de meeste bedrijven, net als de hele wereld, op dat coronavaccin om verder te kunnen schakelen en naar de toekomst te kijken. En dit bedrijf kent u misschien ook niet, Dettweiler, maar dat zal een cruciale rol spelen in dat vaccin. Dettweiler België is een bedrijf dat zich focust op het maken van rubberen componenten voor de farmaceutische industrie. Dat zijn de dopjes op vaccins bijvoorbeeld. Inderdaad. Over hoeveel dopjes per jaar gaat het hier? Het gaat hier om bijna tussen de 5 en de 5,5 miljard dat we maken per jaar. Dat betekent dat u de komende weken, maanden heel wat werk hebt, want er gaat een vaccin moeten gemaakt worden voor de hele wereld. Ja, klopt. Door de recentelijke coronapandemie zien wij dat er een serieuze stijging is in ons order-intake. En dat is allemaal COVID-19 gerelateerd. Is duurzaamheid mogelijk bij zo'n productie? Duurzaamheid is zeker mogelijk. Als groep, als Dettweiler groep, streven wij ernaar om binnen afzienbare tijd CO2-neutraal te zijn. En in België focussen wij ons hierdoor op het aankopen van groene stroom. Wij focussen ook op het reduceren van onze afvalwaters en het hergebruiken. En vanaf 2021 gaan wij heel ons wagenpark renoveren tot elektrische en of hybride wagens. Het is weliswaar nog even wachten op dat coronavaccin, maar het staat in de steigers, mede dus dankzij een Limburgs bedrijf. Minder lang wachten is het voor de jaarvergadering van VKW. Die is er volgende week niet traditioneel in een zaal, maar gewoon bij u thuis voor uw computer. Graag tot dan.